Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Ja, Brananga Sajau de Baka Kulturu TV speciaal voor jou hier op de Dappermarkt. En Theodor Pressie, daar kijken we altijd. Pedes Ramande, ook vandaag weer hier. Een beetje regenachtig, maar de zon schijnt. De zon is geen opteuze, maar goed, we zijn op de Dappermarkt vandaag. En we gaan kijken met wie kunnen we praten allemaal vandaag hier. En wat er te doen is allemaal hier. Er gebeuren mooie dingen. Een nieuwe regering. Dus we gaan de mensen vragen. Wat vinden ze? Hoe het tot nu toe gaat. En natuurlijk, we zijn blij. De mensen zijn blij. Dat is een wakapje. Maar hoe gaat het tot nu toe? Goed, we gaan een beetje lopen. En kijken wat er te doen is allemaal hier op de Dappermarkt. En we lukken met wie we kunnen praten. Ja, mensen. Oké, dit is het. We gaan lekker lopen. Een fijn plezier hier op Kulturu TV. Speciaal voor jou. We zitten op de Dappermarkt. En op de Dappermarkt zien we gezellige mensen. Dag mensen, hoe gaat het met jullie? Lekker. Lekker? Ai, maar prima. Prima. En Ik geniet van mijn lekker vrije dag. ik geniet van uw lekker vrije dag. Dat hoort erbij. Gezellig erbij zijn alle mensen. Wat doen jullie vandaag zoal hier? Ja, een beetje aan het boodschappen doen. Die meiden willen moksalesi eten, dus dan. Dat is lekker. Dat is het ko. Hey, wat mooi moksalesi, heerlijk hoor. Kijk eens in Suriname, watertandetjes. Dag mevrouw, wat is uw naam? Grace, Dag Grace, welkom ook bij Kulturu TV. En hoe is uw dag vandaag? nou is mijn vrije dag. Dus ja, wat boodschappen komen halen en Surinaamse eten. Wat schaft dat op? Nou, ik weet niet, ik hoor er is nasi en chow mein. Dus vrije dag, dat wil je niet koken. Ja. Dat is het, we moeten onszelf verwennen. Ja toch? Maar goed, jullie volgen de situatie hier zo een beetje in Nederland, maar ook in Suriname toch? Want dat willen we een beetje weten. We volgen het hoor. Wat vindt u daarvan? Nou, ik hoop dat alles aan gaat studeren. Want met de van Pam, ik baka. Ja, wat denk je? Trajari. Maar je ziet, want het is maar breedte, Jan move. Dus wat is maar breedte? Toch, daarom want trouwens wij. Dan ben ik denk ik bro. Wat je meer was dan ja, die scheurig ben je. We horen dat, ja, die scheurig. Hoe breedte? We zijn blij. Een nieuwe regering. Hé, maar hebben jullie gehoord wat laatst is gebeurd? Ambassade Tori. Oh, Assange ambassade. Nederlandse ambassade. Ambassadeur. Hoe volg gaat aan? Hoe veel dat dat is? Vrij postig man, allemaal vrij postig. Zomaar vrij posten. Ambassadeur, hier nog aan toestand. Ja, in actie toestemmen voor zich toch. Zomaar man. Dus nu is hij brodeloos. Wie brengt hij? En terecht ook, ik ben blij. Want sowieso hij denkt dat Chan nog aan de macht is. Maar we hebben nu onze vrouwelijke president, Jennifer Siemens. En zij mag geen grappen. En ja, je moet je gaan verantwoorden. Je kan niet op eigen initiatief je dingetjes daar gaan doen. Dat kan helemaal niet. Jullie zijn blij dat hij maatregelen tekent. Ja, kijk, die mensen zijn op dreef, Isabi toch? Dus ik hoop dat ze het zo houden. Ja, net niet dat kwam mooi aan toe. Die scheurig. Ik hoop dat ze het zo houden. En mijn vinger afvallig moest Abibtien geduld, weet je, want het is pas de regering. Het is nog geen 2 maanden toch dat ze zijn geïnstalleerd zijn. Is dat toch? Dus met afvallig Abibtien. Sowieso, die mensen moeten inkomen, de mams look op. Waar zijn de knelpunten? Waar moeten look? Dus ze hebben tijd nodig. Is al meer rommel de ruim op dappen. Dus laatste tijd geven aan die regering, weet je, en dit is mijn takolo don sani. Klopt, want we weten allemaal dat aan de bek het was fout. En nou, de meisjes hoeven herstellen, Tori. Maar mijn lees was dan helaas, en dat is mijn takas aan wel, veel mensen praten erover, dat sommige hardjo trong adviseur. Dat is weer iets waar we zeggen, jongens, heb je. Nou, mijn hering, mijn mama tak niks no de.
na temigo, dan moet ik lukken zelfs. Weet je, want mijn man tak niks. Maar heb je een mening dat sommige adviseur voor? Want allemaal, hoe ben je een vrouw, hoe ben je een vrouw? Maar dat... Schrijf voor man, die man is al, weet je, oude rakker. Laat die man van zijn pensioen gaan genieten. Ja, ja. Maar hij is voor 5 jaar gekozen weer, toch? Adviseur van de staat. Hoe oud is hij nu? Die man is al 80 zoveel. Ik kan maar de jongeren een kans nou 3B. Gos dat wan say, G-boy, Mickey boy, go verder. We willen Suriname vooruit zien en we willen een jonge karakter. De boy studeert, de boy gaat scoren. En deze man zit al 50 jaar mee, of hoe langer. Dat meer. Ja man, ik kan maar scoiven man. Waarom is hij de adviseur van de staat geworden dan? Ja, boy, ik weet het. Mina sabiar sa mi ptaki efa sane go mathematische en if na zo dan ik word er no draai man. Dus maar me op dus maar is doen sani echt wel want zo alles maar go terug. Trouwens de meesten willen terug hoor. Ja, veel mensen willen terug hoor. Ja. Kijk mensen, is dat toch sowieso. Kijk hier, ik zeg altijd Nederland is voor mij Paranam. Weet je ja, Jame Kosani, Dame Gorape. Snap je maar? If na student heb ik zomaar je adviseur. Donder op man. Ja, want dat is een gesprek. Mensen die anders adviseur zou kunnen worden, echt jongeren met heel veel potentie en een beetje intellectuele. Dus we willen die oude man zeker sowieso niet. Dus dat keuren we af. Ja, dus dat zou een foutje zijn misschien. Maar kan hij wel hersteld zijn, ik weet het niet. Maar goed, dat is het gesprek van de dag dat we horen dat jongens. Sani dat sommige hadden toch adviseur. Want we wouden een vrouw, ook is wel vrouw, maar dat, ze mogen adviseren aan vrouw. Nou, if me go dape, mag ik adviseren. Je adviseert dat akkel heeft zijn tijd gehad. Is genoeg geweest. Maar mensen, u ziet het hier, Cultuur TV speciaal voor jou, hier op de Dappermarkt. En natuurlijk, we zijn blij, u hoort het ook, we zijn blij dat er een nieuwe regering is gekomen. Want aan de Bego Boom, de mensen zijn blij. We op de achtergrond hebben die schurk. Maar goed, we zijn blij, je hoort het, we zijn blij. En nu, vandaag, zaterdag hier, wat gaan jullie nog meer doen? Dus, Bori? Nee, de vrouw Chami wakati de. Dus, ja, mina chauffeur, shower. Dus. Vandaag wordt er niet gekookt, hoor ik op de achtergrond. Wat wordt er vandaag? Uiteten. Dus vandaag is het lekker uiteten, gezellig. Mooi zo. Oké, jullie hebben vast ook mensen in Suriname die de groeten zou willen doen. En mensen die kijken, wie wil die de groeten doen die nu naar u kijkt? Aan mijn lieve moeder, moeder Mayet, Darson. Oké, moeder Mayet. Oké, en wie wilt u groeten? Boy, iedereen hier, Surinaams gemeenschap dape, met je odi. Dan ga je toebaraf misan dape, dat na special. Special de toebrada. Goed, dag mevrouw. En u zegt met baar odi toe? Ja, met baar odi toe ook toe die alasranamang met in het bijzonder mijn lieve moeder, Mayet Darson, de groeten, I love you. En u ziet me binnenkort. Heel gezellig. En joh, ja, wie smadrape de baar odi? Ja, wie China, dus met wie baademtje odi, de kleinkinderen, de brada nanga safmi en de rest van hier strana volk. Die want met baadem was sweet odi. Want sweet odi daar in Suriname natuurlijk. En je ziet het, gezelligheid ja, maar drape gezelligheid. We kunnen teka waran dadelijk drape. En hopelijk met dat het beter mag gaan daar in Suriname. Goed, dankjewel iedereen. En take was your day. En je ziet het mensen. Lekker eten hier op de Dappermarkt. Bananen, cassave, alles kan je hier verkrijgen. Lekker eten. Alles aan dit te verkrijgen hier op de Dappermarkt. Ik kan wonen. Je koopt en je kan lekker gaan koken straks weer thuis. Goed, we gaan verder lopen. Dan gaan we kijken wie nog wat wil zeggen hier op deze prachtige dag. Ja, Bradagasa, ook weer hier op de Dappermarkt. Zie we een prachtmens. Dag meneer, wat is uw naam? Mijn naam is Ron. Hey Ron, hoe gaat het mee? Ja, prima. Leuk, je bent vandaag hier op de Dappermarkt. Wat doet u zoal vandaag? Nou, ik ben een beetje aan het banjeren, gezien dat ik al met pensioen ben. Dan heb je echt niet te veel te doen. Maar je loopt, je ontmoet kennissen, vrienden, je maakt een babbeltje, je doet een ding, je koopt wat. En dan maak je de dag door mee. En dan ben je ook buiten, hè? Ja. Dat is ook belangrijk, hè? Even naar buiten. Maar wat heeft u gedaan zoal? U bent nu hoe lang al met pensioen en wat heeft u gedaan? Wat ik doe? Wat voor werk heeft u gedaan? Nou, ik heb vliegtuigapparaturen gemaakt.
Vliegtuigapparatuur, mooi man. En hoe lang bent je al met pensioen? Nou, een jaar of 4 zo. Leuk man, en nu bent u lekker aan het wandelen. Ja, je geniet van het leven zo een beetje. U komt uit Suriname? Ja, ja. En hoe lang woont u al in Nederland? Nou, ik kom uit 1970 naar Nederland. 1970. En volgt u de situatie zo een beetje in Suriname? Nee, niet echt. Niet echt. En u bent, Ik hoor wel wat, maar niet echt. en u bent wel eens naar Suriname gegaan? Ja, 1 keer zo. 1 keer? Ja, ja. Lang geleden? Heel lang geleden, ja. U weet niet meer hoe Suriname eruit ziet bijna. Wel hoe het eruit ziet. Maar het is een beetje teleurstellend als je dus om je heen kijkt. Hè. En ik heb geen tijd om die dingen te doen allemaal. Je hebt kinderen, je hebt je vrouw, je gaat met vakantie met je kinderen. Dus dat zijn dingen die wel meer aandacht vragen dan... En ik heb geen familie meer in Suriname, alleen mijn broer. Allemaal wonen hier. Iedereen zit in Nederland zo'n beetje. Ja. Dus dan, maar gelukkig heeft u nu tijd, pensioen. Dus je geniet. Ja, dat mag niet klagen. Ik mag niet klagen. Ik heb het goed. Redelijk goed. En wat gaat u vandaag doen? Want nu hier, gaat u nog koken? Gaat u iets leuks doen vandaag? Ja, je wandelt nu dus. En dan kijk ik wat wie ik tegenkom. Babbeltje maken, wat drinken, wat eten. En een uur of 6 zo, dan banjer ik weer naar huis. Oké, dan is de dag weer voorbij. Maar goed, u bent... Ik ben nog wel op televisie, ik kijk mijn programma, ik kijk mijn sport. Dus... Ja, lekker genieten van het leven, zeg ik. Maar u volgt wel de situatie zo'n beetje, ook in Nederland natuurlijk. Hè? Hoe het gaat, de regering 2 keer gevallen, dit en dat. Wat merkt u op? Wat zegt u over de wil van toen en hoe het nu uitziet? Het verschil van vroeger de politiek en de politiek van nu. Nu probeert iedereen zijn ding naar voren te trekken. Krijgen ze dat niet hun zin, dan proberen ze de boel kapot te krijgen. Maar vroeger was het waren de ministers waren wel op een gegeven moment eens. En dan ging het gewoon verder. Goed, oké, over Suriname hoef ik niet veel te vragen, want ik ben lang niet gegaan. U volgt het niet zo echt. Goed, maar u heeft wel mensen die u de groeten zou willen doen, misschien die in Suriname zijn of waar dan ook, die naar u kijken. Wat ik wens de mensen in Suriname allemaal het beste en dat ze het goed mogen hebben. En ik meen dat ook. Zeker, dank u wel dat u voor ons de camera bent gekomen. Wij wensen u ook een fijne dag verder. Oké, dag mensen. Je ziet dat we zijn hier op de Dappermarkt. Hier weer 2 prachtige mensen. Dag meneer, wat is uw naam? Goosen. Goosen en mevrouw? Farida. Nou, welkom hier bij Culturo TV. U wandelt hier vandaag op de markt? Ja. En doordat we net van thuiszorg komen, dus en dan moeten we een beetje ontspannen. Het weer is lekker, dus u komt van thuiszorg, zegt u? Ja, mama is al bijna 94 en die verzorgen we, dus... En jullie zijn geboren in Suriname? Ja. En hoe lang wonen jullie al in Nederland? Ik woon al 52 jaar. 52 jaar? Ja, man. En ik iets van 45. 45, oké. En jullie hebben elkaar in Nederland ontmoet. En ja, jullie leven samen, neem ik aan? Ja. Oké, mooi, geweldig. Maar de vraag is nu, volgen jullie de situatie in Suriname zo'n beetje? Want ook al ben je 50 jaar in Nederland, Suriname blijft ons land een beetje, toch? Ja. Ja, maar, je volgt het, maar ja, je hebt goede hoop, laat ik het zo zeggen. Goede hoop is nou een vrouw. Die president is geworden, veel mensen who wouden dat hebben ze gekregen. En die volgt het een beetje nog, gaat het goed? Soms wel, soms niet. Niet dat ik het frequent volg, dat doe ik niet. Maar je hoort her en der wat, je ziet ook wat, je leest ook wat. Dan denk je bij jezelf, nou een vrouw die nu de touwtjes in handen heeft. We zullen zien. We hopen dat er verandering komt, want het was niet goed. Absoluut. Het was niet goed. Nou, was het we goed? zijn niet daar, dus we kunnen niet oordelen. Maar jullie horen wel eens wat? Ja. Jawel, maar ja. We vinden het moeilijk om te beoordelen en te beoordelen, want je woont niet daar. Je kan je mening hebben, maar als je niet precies weet hoe of wat, dan hou ik liever mijn mond. Maar u gaat wel op vakantie naar Suriname? Nee, niet zo vaak. Nee, wanneer bent u voor het laatst gegaan? 10 jaar geleden. 10 jaar geleden? Dat is wel lang een beetje, of niet? Ja. Was verzorgd mama toch? Oh, ja, mama, ja zeker. Maar zijn er nog plannen om te gaan of denk je nog niet? Ja, als de gelegenheid zich voordoet, zeker. Oké, we zijn op de markt. Wat schaft de pot vandaag?
Geen idee. Nog niet? Nee? Nee. Jullie hebben geen plannen nog gemaakt, zo een idee. Oké, goed. Jullie gaan een beetje wandelen, een beetje kijken. Goed, jullie hebben waarschijnlijk ook mensen in Suriname die kijken en zeggen, hé, look eens maar erop, hè. Wil je nog de groeten doen aan mensen die kijken? Aan alle Surinamers. Allemaal, wil ik de iedereen groeten daar. doen, aan ieder. Social lobby, Niet- social lobby, allemaal. Ja. Oké, Niet speciaal, maar aan ieder. aan ieder, jullie hebben het gehoord, daar in Suriname, jullie allemaal weer tak odi. Oké. Hoe loopt de allemaal? Hoe loopt die allemaal? Geweldig, heel mooi. Goed, we wensen jullie natuurlijk een fijne dag weer en zeggen tot de volgende keer. Van hetzelfde en heel veel plezier vandaag. Social Lobby, dankjewel. Ja. Ja, Bradangasa, hier weer Cultuur TV speciaal voor jou, hier op de Dappermarkt. En we zien twee prachtige mensen hier voor ons. Dag meneer, wat is uw naam? Danny. Danny, en mevrouw? Ambia. Oké, welkom bij Cultuur TV. U bent gezellig vandaag hier op de Dappermarkt. Wat gaat u doen vandaag? Nou, wat we gaan doen, lekker wandelen, soms een vrije dag. Lekker genieten van elkaar. Lekker genieten van elkaar. Van de markt. We zijn hier opgegroeid, dus vandaar. U bent hier opgegroeid? Ja. Maar hoe oud was u toen u naar Nederland kwam? Ik was 6 jaar toen ik in Nederland kwam. En u bent geboren in Suriname? In Suriname, Paramaribo, Koningsstraat. Koningsstraat, bekende straat. Zorgenhoofd, ja. Daar is Kerpelani daar nou in de buurt. Ja, Kerpelani was in de stad. Ja, toch? Een bekende winkel in Suriname. Maar goed, u bent jongs af aangekomen. Hoe vaak gaat u terug naar Suriname? Nooit. Nooit? We zijn nog 1 keer ben ik teruggegaan en daarna niet meer. Maar het is wel lang. Hoe lang geleden? 35 jaar denk ik. 35 jaar waren jullie gegaan? Of hoe... Nee, ik was gegaan 35 jaar. Ja. Nee, wacht. Hoe lang bent u in Nederland? Ik ben hier geboren. Ik heb wel in Suriname gewoond. Ik ben een mix. En ik ben daar 48 jaar geleden weggegaan. Dat is lang, 48 jaar. Klopt. Nooit terug. Dus ik ben wel benieuwd hoe het nu eruit ziet. Ja, maar ik heb 1 probleem. En dat is hij ook met mij. Ik heb vliegangst. Vliegangst? Je meent het? Dat is het probleem. Vliegangst? Vliegangst, ja. Serieus. Echt waar, dus echt. Wij gaan ook elk jaar naar Spanje met de auto vanwege dat. Dat is dus het probleem. Maar wacht even. Oké. Oh nee, ik ga 2 keer per jaar. Ja, nee, maar dat is het toch? Waarom ik zeg, het is een probleem, inderdaad, vliegangst. Omdat... Spinnen en muizen, ik ben bang te Vliegangst, mevrouw, vliegangst, helaas. Ik snap het, maar allebei. Nee, zij heeft vliegangst. Dan ben je nog een gosso onderheen. Oké, ik snap hem. Want ik heb familie in Suriname, alles. Mijn zuster heeft de grootste... De wanchi, de wanbrasa, joh. Maar die kon ja, zo toch? Je no mango? Mino mango. Ete. Heb je plannen om weg te gaan of zo? Oh, perkie. Oké, dat. Maar bestaat er een mogelijkheid dat iemand misschien kan helpen, dat je toch die stap gaat nemen een keer? Ja, er schijnen vliegcursussen te zijn. Maar dat kost veel geld. Dus ja. We zijn 1 keer naar Turkije gegaan. Dat is maar 4 uurtjes vliegen in een vliegtuig. Nou, vraag het maar. Hoe was het? Gaan we mij nu bashen hier? Nee, totaal niet, maar hoe was het? Want misschien kijken meer mensen die vliegangst hebben. Hoe heeft u het ervaren? Ik ga het alleen zo uitleggen. Ik had mijn hand de hele weg op zijn dij. En toen we daar kwamen was zijn hele broek. Hij bent nat uit. Echt waar? Ja. Maar ik vraag me af, het kan hè, dat je vliegangst hebt. Maar ja, je wil naar Suriname gaan, misschien kan je niet denken aan die mooie dingen in Suriname. Dat je toch zegt, oh, moet ik kans. Het gaat vast een keer gebeuren. We hadden het laatst erover. Ja. En absoluut. De tijd is wel daar om te gaan. BA van E-team, hè? Die moet je gewoon zo'n spuitje geven. We kennen ook een bekende voetballer. Die man is nooit in een vliegtuig gestapt. Een van de in Nederland de player man, Bego. Bergkamp, ja. Bergkamp was ook zo eentje. Bergkamp die stapte niet in het vliegtuig. Ja, klopt. Ja, maar goed, wie weet dat er een mogelijkheid is. Maar we genieten, dat is het belangrijkste. Dat is het belangrijkste. Samen genieten. En dat is echt het belangrijkste. Dat is mooi. Maar goed. Terug uit Spanje, dat was ook heel leuk. De auto. Ja, met de auto. Dat is gezellig hoor. Hotelletje onderweg. Lekker eten onderweg. We jakkeren niet. We rijden rustig. Maar vliegangst, wat denk je aan dat vliegtuig stort neer?
Dat is het. Ja, wo dede. Dede. Dat is het. Maar hoe vaak komt zoiets voor in het leven? Hoe vaak komt zoiets voor? Oude vraag. Gaat het aan mensen vragen die bang zijn voor slangen? Maar hoe vaak komt het voor? Nee, eerlijk. Het komt niet vaak voor. Dus het zal net. Het komt niet vaak voor. Maar het komt wel voor. Ja. Het is een kans in je leven die je neemt als het ware. Toch? Ja, Maar het is dan denk alles. ik, nee, we hebben kinderen, kleinkinderen. Ik hoef niet zo hard neer te storten. Hij had me wel getroost onderweg naar Turkije. Gaan we samen. Maar ik vond het geen troost. Als er een boot zou gaan naar Suriname, een speedboot. Dan... Vroeger met de boot geweest, hè? Met de ouders. Ja, met de boot terug naar Nederland. Ja, dan wel, dan ga ik wel. Maar ja, toen was het 3 weken. Ik weet niet hoe lang het nu duurt. Misschien 2 weken. Ja. Ah, dat is wel leuk hoor. Het is geweldig zo'n bootreis. Doe ik hier langer. Oké, maar jullie volgen wel de ontwikkelingen daar in Suriname? Ja, absoluut. Omdat je familie hebt daar, dus je blijft wel met elkaar in contact en kijken wat er gebeurt in Suriname. Absoluut. Wat valt jullie op zo'n beetje? Wat zie je gebeuren? Nou, wat je ziet gebeuren is nu met al dat oliegedoe, dat er weer mensen zijn die op de eerste plek weer aan zichzelf gaan denken. Een heleboel beloftes, het is nu alleen maar afwachten van welke kant gaat het weer naartoe. Maar het volk is blij dat we hebben een vrouwelijke president. Het volk zegt hey. Het volk is blij, absoluut. Maar je moet altijd afwachten. En dat is dus de pers, niet alleen in Suriname, dat zie je hier ook in Nederland. Met al die partijen. Ze beloven je dit en ze doen allemaal wat anders. En dat ga je straks ook krijgen. Ik bedoel, als je kijkt naar de bevolking in Suriname, met het geld wat men al die jaren heeft gehad. Dan zou elke Surinamer rijk moeten zijn. Absoluut. En dat is totaal niet het geval. Er zijn altijd maar een paar mensen die van de vruchten profiteren, van de vruchten plukken. En de rest is weg. Klopt, dus dan ergens gaat het fout, toch? Dus dan zeg je sowieso, het beleid is niet goed. Nee, nog steeds niet. Nee. En elke keer denk je, oh, nieuwe president. Oh, mooie beloftes. Maar... Dat zie je overal, dat zie je hier ook, hè? Ja, dat zie je gebeuren. Oké, en in Suriname, ja, de mensen zeggen, oké, misschien moet er een vrouw het doen. En laten we kijken wat ze doen. We hebben gezien dat ze wel nu Somoharjo, ik weet niet of je die kent, Somoharjo. Ja, absoluut. Die is nou adviseur van de staat en die man zit ook al. Voorzien. Op tv. I know, ja, I know. Was God best zo toe? Oké, hij had gevochten, maar je zou denken, een vrouw, apolitiek, nieuwe, jonge generaties, kennis, noem maar op. Maar Somoharjo, wat denk je? Nou, je moet ze een kans geven. Hè? Ik bedoel, elke keer moet je mensen absoluut een kans geven. Dat is zo. Iedereen maakt fouten. Je moet absoluut mensen een kans geven. Maar omdat er een gesprek van de dag is van die Somoharjo, zijn naam is gevallen als adviseur van... Ik vind dat niet kunnen. Ik vind dat niet kunnen. Absoluut niet. Dat is het gesprek van de dag aan deze kant. Dus mensen... Weet je waar ik me gewoon aan erger? De taalgebruik die men gebruikt in het Surinaamse parlement. Daar praat je over echt van A tot Z. Het is gewoon bizar hoe men praat, hoe men omgaat, hoe men Engels praat. Het is gewoon lachwekkend. Ik bedoel, als je dan daar alleen maar naar kijkt, dan denk je van... Er zijn toch genoeg capabele mensen in Suriname die dat aan kunnen, maar die krijgen niet de kans. Kijk maar naar de jongeren, hoog opgeleid, krijgen niet de kans. Je hoort zoveel dingen. En nu laatst is er iets gebeurd op de Surinaamse ambassade in Nederland. Ik weet niet of jullie het gevolgd hebben. Jullie waren op vakantie. Dus er is een nieuwe president, maar de oude foto... Ik heb wel gelezen, ja. Die heeft, wat heeft hij nou gedaan? Hij heeft mensen uitgenodigd. Hij is een heleboel gaan uitdelen namens Santoki. Terwijl je een nieuwe president wordt. Dat kan absoluut niet. Dat stukje heb ik wel gevolgd. Ja. Je bent up-to-date, Dat kan niet. Nee, maar meer volg. Meer volg. Mickey Mouse. Ja, Mickey Mouse. Weer volg. Dat kan niet, toch? Nee, dat kan absoluut niet. En wat moet de regering doen met zo iemand? Wegsturen. Punt. Ifaya, Imluso. Goed, korte metten. Ja, absoluut. Maar dat moet je absoluut zijn. En niet van ja maar, net als hier ook in Nederland, Gaza, ja maar, wij gaan dat doen, ja maar. Het is ja of nee. Duidelijkheid scheppen voor de boel. Duidelijkheid scheppen, u heeft het gehoord. Er moeten dingen gebeuren in het prachtig land Suriname. Zodat we straks lekker het vliegtuig kunnen plakken en lekker naar Suriname kunnen gaan. Ik voeg eraan toe, ik weet wat er gezegd wordt.
Als je in Nederland bent, hoe durf je te praten over wat er gaande is in Suriname? Maar je bent in Suriname geboren, je bent in Wampje Monigo. Ja. Help me daar ook een beetje opbouwen. Ja, toch? Want, zodat, maar hey, Wat er komt. heeft u recht van spreken, vindt u? Ja, wel. Tuurlijk. Altijd. En nog wat, ongeacht je achtergrondgeloof, wij gaan altijd naar Kitty Kotti. En wat mij opvalt, is dat er, vind ik persoonlijk, waar blijven de Surinamers? Het mag veel drukker, het mag veel, mensen mogen enthousiaster zijn over de afkomst. Want niet alleen de Creolen of de Afro-Surinamers. Heel Suriname moet daarbij betrokken zijn. Ja, iedereen was er allemaal, je bent trots. Je bent trotse Surinamer, dus we go massaal. Zuiver. En dat wil ik. En dat want elk jaar gaan wij, hè? En ik maak mijn kotto en mijn Anissa zelf. Dus, je maakt alles aan schrijven. Zeker. Absoluut, ja. Ja. Alla jaru dat Kitty Kotti sani kwaku. Always. Ondanks je achtergrond, we go. Maar zo hoort het ook. Trots zijn op, juist, Wasranama. Mensen, u hoort dat twee trotse Surinamers hier, ook al gaan ze niet zo vaak naar Suriname. Maar u ziet dat, ze zijn lekker hier op de markt, maar het zit in het bloed. Ja, we kunnen maar ze volgen het op de voet. Abo. Ja, absoluut. U heeft waarschijnlijk ook mensen daar in het land die kijken en die zegt, wil je ze de groeten doen? Alle familie van Dalus in Cameron, de groeten van Danny. Abo? Ja. Yes. En u, heeft u nog iemand die zegt, of mensen die wil groeten? Nee, niet per se. Niet per se? Nope. Nou, dan gaan wij jullie natuurlijk een fijne dag wensen. Geniet ervan. Het was een leuk gesprek. En ja, misschien is er een middel dat kan helpen om toch nog naar Sweeties aan te gaan. Als het gebeurt, laat ik het weten. Geweldig, ja. Blijf ons volgen op Culturo TV. Ja, Abo, dankjewel. Succes, hè? Oké, hoi. Ja, mensen, ook op de Dappermarkt hebben we natuurlijk Bara. Bara never makes you para. En natuurlijk, als je Bara kan niet ontbreken als je eenmaal op de Dappermarkt bent. Hier op de Dappermarkt, je vindt alles zo Zwitsani. Heerlijke Bara's hier bij Bara never make you para. En u kunt het zien, hè. Het is een gezellige stand. Hier wordt het vers gebakken. Vers gebakken, bara, vers. Lekker vers, mensen. Asana, heerlijk, lekker bara. Never make you para. En dat allemaal hier op de Dappermarkt. Heerlijk. Want dan Surinaams eten is lekker, hoor. Je ziet het ook hier op de Dappermarkt. Dag mevrouw, hoe gaat het met u? Goed. Lekker vrij. Bent u vrij vandaag? Ja, zeker. Ja. U ook? Nee, u bent aan het werk. Ik ben aan het werk. Ik zie u in de rij staan hier bij Bara, never make you para. Ja, klopt. Ja. Ik ken Bara? 1 keer gegeten, maar heel lang geleden. Heel lang geleden? Hoe lang geleden? 2, 3, 4, 5? 4 jaar, denk ik. 4 jaar geleden. En hoe vond u het? Lekker. Ik ga het nu weer proberen. Bara's is lekker, Surinaams eten, zegt het je wat? Heerlijk. Ja, het zegt me wat. Ik weet dat het Surinaams is. Ja, heel lekker. Maar ben je nog nooit naar Suriname geweest op vakantie? Oh jee, jammer hoor. Je mist wat. Ja, ik zou er graag heen willen. Ja, zeker. En u woont zelf in Amsterdam? Ja, in Oost. En wat doe je op zo'n dag nog meer? We gaan hier, we waren aan het wandelen en we hebben een tafelkleed gekocht en nu gaan we wat eten. Lekker eten. Ja. Nou, ik ga zeggen, geniet ervan. Heb je nog mensen die je de groeten zou willen doen die kijken? Ja, mijn broertje Boris. Boris? In bed, denk ik. Nou Boris, je hebt het gezien. Speciaal voor jou. Oké, nou geniet ervan. Lekker Bara. Hier op de Dappermarkt. Ja, geniet ervan. Oké, dag. Ja, Brada, je ziet de Dappermarkt nog steeds en we ontmoeten de mensen. Goedendag meneer, wat is uw naam? Ik ben Delano. Hi Delano, welkom bij Culturo TV. Hoe is je dag? Nou, lekker. Ik dacht, laat maar even een wandeling maken op de markt vandaag. En om 2:30 ga ik naar een voetbalwedstrijd kijken van Real Sanang. Oké, Real Sanang, ja, gezellig. En is het een sportdag vandaag of is het een speciale wedstrijd? Het zijn competitiewedstrijd. Volgens mij begint de competitie vandaag, als ik het goed heb. Okay. En meestal als we thuis spelen, daar ben ik elke zaterdag aanwezig. Mooi man, mooi iets om... Supporten, hè? Ja toch, want de man is wie? Ja, zeker. Vorig jaar zijn ze kampioen geworden, dus nu zijn ze naar de 3e klasse gegaan.
En ja, we blijven zo supporten. Hè? Mooi maar om te horen dat we ook onze Stranamans lekker bezig zijn in Amsterdam. In Rotterdam hebben we Zwarte Pijl. Ja, die ken je ook? Ja, tuurlijk. Ik heb gehoord hoor, Zwarte Pijl, maar ik ben nog nooit daar geweest. Nou, zo zie je maar weer. En hoe, vandaag hier lekker even op de markt, dadelijk Balloplein. U komt uit Suriname? Ja. En hoe lang bent u in Nederland? 48 jaar denk ik. 48 jaar. En om een leesje hoeveel keer bent u in Suriname gegaan? Ik ben, even kijken, als ik het goed heb, 5 weken geleden teruggekomen. Dat is mooi man. Dus je bent vers. Ja. Ik zou nog langer blijven, maar vanwege gezondheidsreden moest ik terugkomen, want ik werd ziek daar. En eigenlijk zou ik volgende week terugkomen, maar ja, door ziekte, ik wou niet daar in het ziekenhuis belanden. Dus vandaar dat ik het vervroegd heb. Als je daar in Suriname bent en je wordt ziek, ga je dan naar de dokter of zeg je normaal met Nee, ik kom meteen rechtsomkeer Nederland. Maar waarom durf je het niet aan daar? De zorg is niet zo optimaal als Nederland. Je hoort alleen maar negatieve dingen over de zorg daar. Dus je dacht beter hem Guerre, stel je vakantie. Het is ook 2 jaar geleden daar overleden in het ziekenhuis. In het ziekenhuis? Ja. Wat is gebeurd? Ja, ze werd ook ziek en toen werd ze opgenomen en 3 dagen daarna belden ze ons op. Ja, ze is overleden. Wat? Maar wacht even, wat had ze? Was ze Nederlandse? Ja, ze was op vakantie. Op vakantie? Ja, ik was ook daar, we waren met z'n allen daar op vakantie. Dus ze was op vakantie, ze voelde zich niet lekker. Ze gaat naar het ziekenhuis. Ze werd ziek, ja. Toen is ze naar het ziekenhuis gegaan. Eerst naar een dokter, een huisarts neem ik aan. Toen is ze verwezen naar het ziekenhuis. Hebben ze haar opgenomen en 3 dagen daarna, poep, was ze weg. Maar wat heeft de dokter gezegd? Tenminste, de tweede dag ben ik gegaan en ik vroeg aan de dokter wat er aan de hand was met mijn zus. Toen zei hij van ja, je zus is hartstikke ziek. Maar wat ze had, heeft hij me niet verteld. Maar ze was gezond, wat is daar gegaan? Nou, ze had wel last van sikkelcellen daarvan, maar ja. Hier redden ze het wel. Al jaren, vanaf jongs af heeft ze last van sikkelcellen. Maar volgens mij kreeg ze een aanval daar en volgens mij wisten ze geen baat mee met de ziekte. Maar ze kon niet naar Nederland vervoerd worden of wat? Nee, het was al zo heftig. Nee, het kon niet meer. Dat geeft een beetje angst als broer. Daarom dacht ik van mezelf, nou, die risico ga ik niet nemen. Ik kom terug. Maar nu zijn het... teruggekomen en dezelfde dag werd ik opgenomen in het ziekenhuis. Hier? Ja. Jong, maar in Suriname is er nu een nieuwe regering. Misschien zullen de dingen veranderen? Ja, maar nog niet, hè? Waarom niet? Ze zitten er pas. Ja, dat zeg ik toch. Dus dingen gaan veranderen waarschijnlijk. Ja, sowieso. Ik hoop het dat het verandering komt. Heb je al iets gezien wat je zegt van, ai, zijn een beetje changey? Je merkt dat het rustig is geworden in Suriname. Dat merk je wel. Er heerst een soort rust binnen de bevolking. Dus ja, want de mensen hadden gevraagd voor een vrouw, dan maak je een vrouw. Ja, dan gaat dus in komen. God heeft haar voor ons zo zonde. Kijk, het volk bepaalt en natuurlijk een vrouw zit er, dus dat is maar breedte. Ja, een moeder zorgt altijd voor hun kinderen. Dus laten we hopen dat het ziekenhuis zou Wakabono toe dat als er wat gebeurt. Niet alleen ziekenhuis, er zijn meerdere punten die verbeterd moeten worden. Zoals? Huisvesting, zorg, criminaliteit, heel veel dingen. Huisvesting, school, onderwijs, vooral onderwijs. Hè. Maar volg je de situatie zo'n beetje wat er gebeurt? Want, heb je iets gehoord over ambassade Sani? Ik heb het toevallig gelezen, ja. Wat heb je gelezen? Zijn je lezen? Dat ze hem naar huis hebben gestuurd. Waarom? Ja, hij is buiten zijn boekje gegaan volgens mij. Ja. Hij is dingen georganiseerd buiten dat de president wist er van niets. De minister van Buitenlandse Zaken wist er ook niets van. En er hing nog steeds een foto van de oud-president Santokhi. En volgens mij dat waren de redenen van dat hij naar huis gestuurd werd. Maar wat vindt u ervan? Santokhi is nu niet in het land, hè? Hij is uitlander. En die boven. Maar wat vindt u ervan dat hij... Denk je dat allemaal ook weer bakken? Want de man ontbreekt zoveel geld. En je moet om de zoveel tijd... hij zou eerder in Suriname moeten zijn, maar allemaal nog hoor. Kijk, hij is bezig. Wat ik heb gelezen over... Kijk, Suriname... Er is wat ik gelezen in een artikel...
dat Suriname op zoek is naar een goud ter waarde van 8 miljard volgens mij, als ik het goed heb gelezen. En dat het in Dubai, dat het goud naar Dubai is geloosd en daar is aan het smelten in een fabriek of weet ik veel. Goud uit Suriname? Oh ja, dat heb ik gelezen hoor. Ik weet niet als het waar is, maar zoiets heb ik gelezen. Ik weet niet waar je het hebt gelezen, minder lezen, maar dus, 8 miljard. Goud, ja. En daarom is die man zo vaak in Dubai, hè? Zo, 8 miljard, maar ja, we weten het niet. Onderzoek gaande volgens mij. Onderzoek, maar dan denk je dat allemaal was en dan mag Hij zal wel moeten gaan, want dan, als hij niet gaat, dan maakt hij zichzelf verdacht. Weet je wel. Ja. Dus ik denk dat hij wel terug gaat gaan. Ze hebben hem eerder al verwacht, maar ja, tot nu toe is hij nog in het buitenland volgens mij. In het buitenland, want ik weet nog. Niet wij alleen hoor, er zijn meerdere. Ja, ze zijn al voetzie. Want ik weet nog, voor de verkiezingen zeiden een heleboel mensen, jongen, de malasa verkiezingen, maar ja, we weten het niet. Nee, maar je kan gaan waar je wil. Er zijn regels en wetten. Je kan gaan, anders moet je in een land gaan waar je niet uitgeleverd kan worden. Maar als je in Dubai blijft, ik denk dat Dubai en Suriname een regeling hebben om uitgeleverd te worden. Dus, maar ja, ik kan ook ergens gaan, dan kan je hem ook nooit. Rusland. Rusland, Poetin. Ik kan ook ergens gaan waar je hem niet kan vinden. Ja, dat bedoel ik toch, een land waar niet uitgeleverd kan worden aan Suriname. Oké, want ja, wat los mij, je ziet dit op Interpol, je kan ze toch niet vinden. Ja, maar ja, het is een smerige. Die mannen zijn met een speciale bedoeling daar naartoe gegaan om het land niet te regeren, maar om het land leeg te plunderen. Het is een opluchting voor veel mensen dat, zeker. dat er een nieuwe regering is. En we hopen dat ze het alleen maar beter zullen doen. Dat ook als je op vakantie bent in Suriname, one tackle take you, dat je gewoon naar de dokter kan gaan. Precies, en dat je vrij kan lopen, vrij kan gaan waar je wil in Suriname. En ja, precies. Ja, mensen, u hoort het, er is hoop. Ja, we kijken er naar uit dat het veel beter zal gaan onder deze regering. En ja, u heeft waarschijnlijk nog mensen in Suriname die de groeten zou willen doen. Ja, ik heb nog broers, zussen daar, zusje. En 3 broers volgens mij. Ja, nog 3 broers. Dus de groeten vanuit Nederland. En mensen binnenkort baka. Ja, zo is het. We zien binnenkort bakken daar in Sweet in Suriname natuurlijk. En van hieruit weet ik van Sweet Dego Morovara. En dankjewel dat je voor de camera bent gekomen van Kulturu TV. Yes, thank you. Ja, jij ook bedankt. Ja, Barakasa, Kulturu TV speciaal voor jou hier op de Dappermarkt. En natuurlijk was je bekende visie. Dag meneer Feigo. Ja, goed. Hier, Iwan Esselboom, Vode Voutang. Vode Voutang, ja, hier in Nederland. Hoe was de trip hier in Nederland? Ja, goed. Alles is nice verlopen, netjes, alles lekker. Hoe lang zijn jullie gebleven hier? 3 weken. 3 weken. En dat is dan wel smooth. Ja, echt wel smooth. Alles op zijn plaats. Ja, want ik was daar bij die Koto Dansie Show, weet je, in Rotterdam, Bankwerkenstraat. Maar bij Sweetie? Ja, toch, het was druk. Ja. Druk en gezellig. Gedaan. En we waren voordien ook op Kwaku. Eerst Kwaku en daarna Rotterdam. Dus, blijf maar doorgaan, want ja, toch, en mina steeds midden 16 jaar meer volg voor een master eerst. Ja, no? Dus steeds midden heb je meer volg, joh. Jij bent de man eigenlijk zo'n beetje iedereen. Ja, ik doe niemand tekort. Maar ik weet toch, iemand is op Holland. Dat zijn Steamboy 10, dat we volgen. Maar goed, je gaat straks weer naar Suriname. Ja, we gaan eigenlijk morgen al terug. Morgen al snel. Oké, maar in Suriname gaat het gewoon door. Gaat het gewoon door. We hebben nog optredens daar, dus ja, Togo direct aanpakken. Aanpakken weer en het gaat door, mensen. Het leven, dus ja, omgeniet, dus blijf ons verwennen. Ja, zeker weten.
Zo. En zijn er nog dingen dat je wilt zeggen? Want je hebt een nieuwe regering komt, dus we kijken er naar uit. Ja, dat ook. Dus ik hoop dat alles goed op zijn plaats valt. En dat een nieuwe regering pak alles aan bakken. Alles aan kan go netjes bakken en rust kon in kondre bakken. Rust kon in kondre, maar in de kan go in de singontje staan even waarom des maar een sweet ode, maar een mooi sound. Want poko de na edekba. Nou ja. Yawa moyo ma yawa ndede yawa takru ma yawa libi arumba ye tonight masafro nando tamara. Zo is het helemaal. Dankjewel, Iwan Essebo mensen. En natuurlijk, Iwan Essebo gaat door. En we blijven je volgen. Succes, thank you. Ja, bedankt sa jou de Baka Kulturu TV speciaal voor jou hier op de Dappermarkt. En natuurlijk wil ik op de Sraramade. En hier hebben we een... Dag meneer, wat is uw naam? Ik ben bekend als Sweeteke van de radio hier aan Mureke. Oké, bekend gezegd, dus jullie horen de stem al. En zeggen, hey, Faude, en hoe gaat het? Mijn naam is Lejiang en Fabigi Malokto, maar zijn nego Sweetiera. Nee, Fabigi Wang, Anana Kwedwama Kwedwama, I am Sweetie. Zuiver, Mureke is een geestelijke kracht, dus daar Amandangami, dus als een Sweetie. Zo is dat helemaal. Vandaag op de Dappermarkt, wat doet hij er? Lekker wandelen? Nou, ik heb al gekookt, mijn rust uit, alleen bij Kong, dus ik stop even. Maar dan, je weet het, teken er niet, maar dan ja, ontspannen, je laat die serif uit. En wat schaf de pot vandaag? Sa patu de, sande na patu? Patu apnono pom met kool, bloemkool, dan stof voor. Jongen, watertanden, no de? No, je watertanden. Oké, ja. Ai, dat is lekker eten straks, Mulla. Zuiver. Je moet niet aanschuiten toch? Zo hoort het ook in verwenningsrevie. Ja, als je niet verwenningsrevie heb je een probleem. Zo is dat helemaal. Niemand gaat je, jij moet het zelf doen natuurlijk. Zo is dat helemaal, maar hoe lang je daar Holland ook ba? Meer dan 50 jaar. Meer dan 50 jaar. En hoe vaak lees je Guazenang? Over een paar dagen ga ik weg. Gezellig? Ja, zeker. Ja. Dus je volgt de ontwikkeling nog deze naartoe? Nou, 100%, want ik ben ook pas 2 maanden terug. Dus u kan vertellen, hoe gaat het daar? De ontwikkelingen, die gaan zijn gangetje, veranderingen komen, is het want in Berikantaki in het verleden, dan als een achteruit tak. Maar nu, na een nieuw winter, dan veranderingen komen. Je ziet het bij de mensen zelf, is het vroeger als je in een bus stapte, dan als na alasma mo voor goro deki, alasma visie spang. Maar vanaf Baka 25, dan als na goedemorgen, goedemiddag. Is het dus je voelt het aan de mensen zelf, weet je, afgezien voor idee naar die PET, maar je voelt het aan de mensen, dat is maar kies een rise op. Ja, een rise op kon de man breedte, want de man bij one change. Ja, een change komt ba. Ja, een vrouw kon nou. Ja, maar ik ga om een vrouw, ik ga om densmaserevi isabitok. Als een geestelijke karakter, if alles een negatief isabitok, dat als een negatief. Maar te positief de, dat geestelijk dan je reis op en mi hoop dat de horen zo door, dan de ontwikkeling voor de. Natuurlijk, maar je hebt je gevolgd laatst was aan de Surinaamse ambassade in Amsterdam of Surinaamse ambassade in Holland. Ja, ik volg ze. En, 100% je volgt dus. Maar Samsa precies dan? Nou, Lukuno, als ambassadeur dan moet je je kennis laten prevaleren boven het emotionele en boven het politieke gebeuren. Je bent een ambassadeur. En de ambassadeur dan ben je vertegenwoordiger van de regering van Suriname. Even afvallig kies een president. Dat jullie ambassadeur, dat is sabik batak alla den plakaten voor een vorige president moet verwijderd worden. Zolang je mensen gaat smeken, in elkaar orusani, dan je gaat die vergadering of je gaat die een bijeenkomst en dan je libatra. Maar dat is nog erg zo. Maar dan een vergadering zou de man bij Ori, me bevindt ferie. Want tegenwoordig heb je ook een diaspora hier. En als je het goed bekijkt, is die diaspora van hier ook verdeeld. Je hebt een groep van Hindustanen die een ander soort diaspora nastreven. Want als ze een bijeenkomst hebben, dan zingen ze het volkslied van India. Ja, dat doen ze. Het is op band, het is te beluisteren, te bekijken. Maar de Surinamers, dus algemeen,
Nou, wij Surinaams volk niet. Dus meneer Kargi heeft een slechte job in mijn ogen gedaan. Ik ben Nederlander, maar hij heeft een slechte job gedaan voor Suriname. En wat zou de Surinaamse regering hiermee moeten doen? Wat een waarschuwing of wat zouden ze moeten doen? Hoe kijk jij hier tegenaan? Nou, ze hebben meneer Kargi teruggeroepen en meneer Kargi heeft daarna zijn ontslag ingediend. Maar meneer Kargi vergeet één ding, hij was Surinaams ambassadeur. En de minister van Buitenlandse Zaken, die is de baas. Dus jij moet gewoon terugkomen bij je baas. Baas nog aan die senwa brief die taki kong, fu taki, dan je tek ontslag. Hij is diplomatiek, is hij ook weer in de fout gegaan. Hij moest gewoon teruggaan, maar bij Arki. Maar hij neemt een standpunt uit waarbij hij zegt, hij heeft het in de pers moeten vernemen. Ja, alles lekt. Hier zelf in de Tweede Kamer wordt het toch gelekt. Overal wordt er gelekt. Dus dan kan je de regering of de minister van Buitenlandse Zaken niet kwalijk nemen. Je moet gewoon terugkomen en dan hoor je wat er gebeurt. If je kiest een berisping, je kon jezelf verdedigen. Maar wat hij nu heeft gedaan, ja, de bal ligt in zijn hoek. Ja, hij heeft ontslag genomen hier in Nederland. Als jij ontslag neemt, dan heb je geen recht op uitkering. Dus dat je allemaal ontslag, wat geld dat is, ja man. Nee, hij kan niks krijgen. Hij heeft het zelf gezocht. En de man heeft geld toe. Want de man heeft wel geld ook ba. Dat heb je toch niet, man. Dus wel geld hebben ze al genomen. Dus, maar hij moet oppassen als hij verkeerde dingen heeft gedaan. Al is het na 3 jaar, gaan ze allemaal ervoor moeten boeten. Maar Santoki naar de Kondre? Nou, hij is hier op dit moment. Hij is met vakantie. En hij gaat naar Suriname. Hij gaat moeten gaan. En al gaat hij niet, als alles naar boven komt wat niet goed is, internationaal nono de me paki chagwego sengo pimgo. Is dat wie? Stel maar dat je meneer Gomor, ik wil in het buitenland wonen, maar ik kies mijn paspoort buitenland, maar ben money. Maar hij zegt nou weet je wat, ik ga niet terug. Hij mag. Maar alle overheden in heel de wereld, als men je nodig heeft, jij was staatsburger, jij was president, als je iets verkeerd hebt gedaan en ze kunnen het aantonen, dan naar internationaal kan het ook. Mensen, u hoort het, Santoki is nu niet in het land, maar ja, waarom dat je money ontbreekt. Ja, maar deze regering is een goede regering, want ze zijn aan het onderzoeken. De man is scan alle departementen, de man is scan. En mevrouw Simons, ze gaat geen hand boven niemands hoofd houden. Dus we moeten afwachten. Ja, we moeten afwachten, maar op dit moment is er nog een gesprek van de dag. Want de man Somoharjo is adviseur geworden van de staat. Hè? Simons is gekomen voor Chara Kondre Waka, maar nu is Somoharjo die al 50 jaar in politiek zit. Dat is mijn takiera. 50 jaar man dikba en Kondre Waka. Zij dan man moest de adviseur bakken. Dus dat is iets wat we nu horen. Luister nou. Die man is wij zeggen het zelf, 50 jaar politiek. Het is er aan het draaien aan het moment dat hij... Maar hij zal wel een beetje kennis hebben van bepaalde dingen. Hij zal wel weten waar de schoen wringt. Dus mevrouw Simon, nanga ervaren, awan sabipe asu ewring naman. Waarom heeft hij niet meegewerkt? Hij kan heel veel. Ik zie het niet zwart-wit hoor, want de meeste van ons zien die dingen zwart-wit. En unomluku des aan zwart-wit. Want de man dat if je was sabi fe aan team horen crossby, je isabi toch dan ik kan leren van man. Voor je nog in de fout. Want dus je hoort dat mensen soms, want techniek zat in Baka zeiden Amans Dood, waarom hij tot 2030 ja, dus adviseur zal zijn van de staat. Want veel mensen denken, jongen, Amans Dood om een jaar baas aan het draai. Waarom geeft jong bloed kennis, jong broeder kennis. Er zijn andere mensen die het ook kunnen. Waarom iemand die al 50 jaar, weet je, dus dat zijn de gemoederen. Maar van de jongeren, Harky. Jongeren moeten nog ervaring opdoen. De ouderen hebben al een ervaring opgelopen. Je kan van de jongeren leren, omdat de man denkwijze, want beeld. Maar volk naar Biaso, if we wakaga tapuku, zo doen. Je gaat een stap moeten maken. Een eerste stap ga je moeten maken. Is dat toch? En
A oudere kan tegen dat no bena passie daarbij, want if je bent daarbij een probleem daarbij. Maar a jongere en longo na dat probleem niet denk, maar nobody dat mi gado oloja. Maar je hebt nog vertrouwen in Somadio? Nou, Somadio niet. Ja, maar hij is staatsadviseur. Ja, maar hij zal adviseren. Jij zegt het zelf, staatsadviseur. Hij gaat adviseren. Mevrouw Simons zit daar met een heleboel andere adviseurs en mensen die het werk moeten doen. Als hij een pori-advies geeft, dan vooral Potawansi. Mine lukus aan zwart-wit, want midden Europa, midden beetje grondtapu, je moet dingen gewoon im sekamantok, im wegitok niveau. Ik versta je punt, omdat je hebt veel mensen die ook anders denken, anders kijken. Want wacht hier, Santoki kan morgen ook een staatsadviseur worden. Nou, Santoki kan staatsadviseur worden, maar hij gaat eerst de bak in. Want hij heeft een heleboel wetten overtreden die niet mogen. En hij heeft de grondwet overtreden. Hij heeft mensen opgesloten. Hij heeft heel veel gedaan. Dus daarom denk je dat die man gek is. Als hij nu in het DNA gaat, wat denk je dat met hem gaat gebeuren? Men gaat de vloer met hem aanvegen. Dus aan mij horen, man. En ik denk niet, als hij slim is, gaat hij niet in de assemblee. Ik zou hem niet aanraden om daar te gaan. Want men gaat de vloer met hem aanvegen. En het zou schande zijn voor een ex-president. Wisna Santoki, Wisna Sumaneng als staatshoofd. En op gomek de man veeg in een vloer aan. Is dat toch? Dus dat is mijn mening over meneer Santoki. Heel mooi, goed. Dankjewel voor je mening. Is er nog iets wat je zou willen zeggen? Want de insanade met dat je kijken, de kat uit de boom, ja, we geven tijd. Want in de kantje op het gelijk, dit. We moeten eerst afwachten en zien. Maar we zien wel dingen die er al gebeuren. Het enige wat ik tegen de Surinamers in Suriname wil zeggen, change your mind denken. If one man skop you, anama barada. If I Hindustani dis fufuru, ano alla Hindustani. En ik heb nog iets wat ik altijd zou willen zeggen tegen de Surinamers. Togwa Sernantok, unogo play wakamang of moro betre, moro at den Sernama sandape. En den Sernama fu Sernan, tama kong, no kontaki amang, tamay legi wansa tak eng eshenso, no go shaman taki amay komplei Holland man diu. En de Holland man, togo dape, unogo play Holland man money man, want we pina ja. Ja, so no miskerkbara. Miskerkba muno tapu na miskerkba. Isabi tok, dus asan tranga ja. Ook toe isabi en a tranga dape, maar no mechi tak de me krima kondre alasani walo bradek mo podja so go understand. So net me mitwa ma my by corrosidians maf Asiana. So net me mitwa barada amay tay met dat ik koop een paar dingen voor die mensen van Asiana. Mama na ben breed toe. Wij doen het best, dus laten we allemaal onze best doen. Om pora een gezag dapen, mevrouw Jenny, met Pauri, met Alasma, u Arkide Bidjuang. Mooi, prachtig mensen. U ziet het hier in Nederland. De Mantak Ai Breedie, we zijn blij. Hè? We mevrouw Power, dat ze het werk goed mag doen daar in Suriname. En ja, want we willen allemaal graag weer naar Suriname. En we willen, ja, gewoon jippie. We jippikba, alla doen ja, we jippikba. Allemaal zei kon dat we land die Suriname me want tak eten zijn. Alla de seramante konanga plane. Wis me no langer want dusun diere, maar mi kan €3.000. Na interna, maar investeren na interna, na awenkrimang, na abuschauffeur, taxichauffeur, loon toe. Dus tede mij kon uno werde ma ede. En tede seramang was seran toe, uno werdes ma ede nog plek valk man. Zo is dat helemaal, mensen. Je wordt gewoon, oké, we baron sweet odi. We hebben nog mensen daar in Suriname. Zij dat jong, we baron sweet odi, hè? Lukono, ik heb mijn kinderen, ik heb mijn kleinkinderen, ik heb mijn zussen, mijn broertjes, alles maar met baron sweet odi. Me ab de oro matif me dape, me ab de new matif me dape. De man stili voor me baron odi me komen. Dus heb ik ook dus steady ready. Steady ready, wanneer dadelijk?
Sowieso, tak precies. We komen. Wij komen, mensen, je hebt het gehoord. Hier vanuit Dappermarkt, Amsterdam, weer Baron Street Odi. En ja, het is gezellig, de zon schijnt. We gaan u bedanken. Dankjewel voor het komen bij Cultuur TV. Hetzelfde, hartstikke bedankt. Ik breng die takkie karmi, want me wak die sonny peras om het thema, want die lama, mama, ne komen. Goed, Ade Isadora. Maar dankjewel, blijf ons volgen, Cultuur TV speciaal voor jou. Dag meneer, hoe gaat het? Goedemiddag, ja zeker voor alle kijkers en luisteraars van Kulturu TV. Op Bara Never Makes You Para, jullie weten het, hè? Amsterdam, Dappermarkt. Ja, zo is het helemaal. Bara hier te verkrijgen. Heerlijk. Het is zo lekker, want ik heb net met een paar mensen gesproken hier in de rij. En ze zeggen het is een van de lekkerste barras hier op de Dappermarkt vooral. Hoe gaat het met jou verder? Gaan de zaken goed? Als de kijkers en luisteraars blijven komen, zullen de zaken altijd goed blijven gaan. Mooi zo. En ik ken jou als een man die vaak kan rijmen. Altijd is hij wat klaar. Als ik zeg een bara, dan zeg jij? Never makes you para. Mensen kennen het al. Dus als je hier op de Dappermarkt loopt, dan weet u, bara never make you para. Don't get para, just eat bara. Just eat bara. Dankjewel. Wij van Cultuur TV geniet ervan en maak er weer een mooie dag van. Dag. Oké, succes verder. Oké, hoi. Ja, Bradagassa, wat een gezelligheid. Het is lekker weer in Nederland. Het is lekker weer hier op de Dappermarkt. En hier zien we mevrouw lekker eten, lekker slusjes eten, heerlijk. Mijn naam is Hille Gonda. Hille Gonda, dank u wel dat u voor de camera komt van Cultuur TV. Hoe gaat het met u? Oh, bij mij gaat het goed hoor. Dat is belangrijk, gezondheid nummer 1. En op de eerste plaats, geweldig. En u komt uit Suriname? Ik kom uit Suriname, van Suriname uit. En hoe lang woont u al in Nederland? Een paar jaren hier in Nederland. Ik heb ook mijn verblijfvergunning gehad ook. Ja. Hoe lang? Lang geduurd, maar toch. Ja, maar hoe lang bent u in Nederland? Ik ben meer dan 25 jaar hier. Ah, mooi man. Ja, heb ik een paar, niet te lang, maar heb ik mijn verblijfvergunning gekregen. Goed zo, mooi zo. En met dat gadotanje naar koning Alexander, voor dat. Wat? Nooit meer kiezen eten of kan niet meer wachten eten, maar meer breed voor dat. Ik ben echt blij, zie ik. Tuurlijk. Want als... De dochter, ik ben verzekerd nu. Ik krijg een uitkering. Dus ik leef met dat en ik ben ook iemand ik ben diabetisch en ik heb ook schildklier. Ik word behandeld door de dokter. Dus ik ga regelmatig naar de dokter ook. Dus u bent blij dat u daar Holland? Ja, want ik ben daar een afkloppen, kan ik naar de morgen. Want daar is die medicijn nog daar. Dat horen we. En alles is duur en ja. Ja, en ik heb ook kinderen, kleinkinderen ook, familie, broers. Pas is een broer van me overleden, een broertje van mij. Waar is hij overleden? In Rotterdam? Ik ging in een verpleeghuis wonen van de leger de Zeil. 12 jullie hebben een cremaire. Ja. Maar u volgt de situatie in Suriname zo'n beetje? Soms volg ik, maar soms dan meld je even, want dan word je hoofd ook moe soms. Weet je. Ja, ik begrijp het. Constant. Ja, maar gelukkig, want er regering komt. Ja, maar ik breed dat akkoord ik kring des maar en je hebt samenwerking, met Lopso en met Luku en zo. Wansani die appressie is zo eten, maar dat moet nog geregeld worden. Want ze hebben tijd nodig voor man zit daar heel konderen. Maar want ze toch best doen voor niks, dus ik breed dat akmoto. Maar de mataka is uitlandig. Ja, dat moest voldoen, want hij schenkt. Hij schenkt. Want er was schandaal bij de even de man dat kwam blunder met dat de ambassade voor ja, een foto op de achtergrond het voor Santoki. Wat? Een foto voor de vorige. Foto van hem. Ik breed dat akmoto, want een beetje rakonderen waka en zo. En ik ben legi des, maar al zitten 5 jaar niks gedaan. Dus dan breed dat oude omansma door een president of zo. Ja, want dat volgens stem, dus maar bij want ze hadden het nodig. Tuurlijk hadden ze het nodig. En wat is het eerste wat ze nu moeten doen? Want dat ik dacht, dit is als eerste. Wat ze moest doen? De atoso, doktoren
En zo, die scholen, voor je de potis, maar want die is me bij OV, de maar want pura 1800. Ja, ze willen het weg, maar naar Santoki ben potting. En ook Tubaka, a kinderbijslag me bij Rwanda, dame bij tak met de verhoging, die de man te me bij Luku tap YouTube of op Facebook. Dus dan, dem doe voorstaan en maar het komt wel goed. Komt wel goed, dus dat is een hoop daar. En, Ja. want we belangen daar, want olie moest daar. Maar als dat na 2028 of vinden plaats. Dus nou, dem doen wat ze hebben, goud. Ja. Go to Effeni. Go to Effeni laatst nog misschien Brussweg naar een pang, de boys zijn Euro in het binnenland. Dan je zoekt teken, terwijl hij moet loslaten. Als hij moest de gewoon van de overheid nou. Dus de overheid. Igisani. De overheid moet ook nou gewoon eigen goud binnen zijn bedrijf. Dat zo vast die akkoordra kan draaien. Want er is veel goud in het land. Ja? Er is veel goud in het land. Ja, tuurlijk. Overal go to de in akkoordra. Overal van het binnenland. Brokoponde, waar dan ook voor akkoordra. Oké. Wanneer gaat u weer naar Suriname? Bent u nog geweest? Ik ben nog nooit geweest, maar ik wil wel met vakantie gaan. Oké, u bent nog nooit geweest. Wat was de reden dat nooit u go? Nee, nu heb ik mijn verblijfvergunning. Oh, nu pas? 25 jaar? Alle soort problemen, maar ja, nou, me safe nou dat ik kan de vrij. 25 jaar, u wacht hier. Ja, meneer, alle soort santek media, zo alles maar sanka Holland is probleem. Nou, als man kan tak jompo direct toe, alles aan go direct. 25 lang, hè? Ja, maar ja, met overleving. Ja, sang. Want na 25 jaar, 5 jaar doe je hem dat jong. Nee, ik had wel dochter. Je hebt een speciale dochter, een kruispost bij Centraal Station. En atose fysiek, ze betalen alles aan. Een potje de. Een potje de. Maar het is wel lang geduurd, 25 jaar. Maar met Gods wil, Idoro. Ja. Mijn abisma sabe steun, me weet je. En die moet een pretinja, een crossie. En dan ben ik dankbaar. Zeker, want nou je Nederlandse paspoort. Ja, ik heb mijn verblijf. Die paspoort haal ik volgend jaar, kan ik aanvraag doen. Je moet even wachten nog. Ja. Maar het komt wel. Het komt in het begin van het jaar, heb ik het. Gefeliciteerd man, mooi man. Ja. En dat is een paspoort, dat is de eerste sans aan jou doen. Ja, maar ik denk ik weet wat ik zit met Libi van ego. En zo wat nou met de bezig gereageerd op Osoto. Ja. Igi Osso. Heb ik pas gereageerd. Fantastisch man. Elke week. Ja, dan binnenkort, je kan vinden we in Amsterdam, no? Amsterdam wil ik zijn, ja. En met die Holland. First president met Kong naar Amsterdam. Oost, ja, zo roomtuintje, missa, mi bij tante nange. Oké, missa ko vallen weg nou. Akon dede. Aso mi tante nange, wakat tananga smart, tananga vrienden, tananga zo, ja. Dus nou, mi wan mijn eigen woning voor mezelf. Natuurlijk, ja. Bigi ade, we zou een cheese anima, mi sapta mi ami, mi eigen roto in mi ano. Dat is belangrijk, dat je kan go Taiwan, kan komen Taiwan, you know, een biggie spijn je zo. Sami, wanneer mi kan doen? Daarna het je. Mooi zo mevrouw. Ashwiti, natuurlijk zo hoort het ook, dat het ook goed mag gaan hier in Nederland of waar ook ter wereld. En natuurlijk, walos mij luku, mensen in Suriname waarschijnlijk. Ja, bisma trapeto, zei luki en kan dit ook, hey luku. Konda. Konda. Wat is Konda? Konda, hey luku Konda. Maar dan krijg je, waarvan para? Onverwacht. Onverwacht, maar ja, vijand. Ja, misap de vijand bij ja. Misap wallo. Maar goed, u heeft mensen die de groeten zou willen doen daar in Suriname. Maar alle de familie van Odidrape zelf vijand die treffen mij hoort een vijand. Alle de smaak met chimi gram chimi tante, mi brada, mi sisa mi gram ching en heer onverwacht met bar Odi, heer Paramaribo. Heer Suriname met bar Odi. Heer Suriname. En mensen heeft het gewoon. Ook in Nederland ook. Overal ter wereld. Alles strafman, alles maar met barwan bigi odi anga. Gezond en wel die alles maar. Tapa heel groot, tapa heel wereld. En ik heb ook kinderen in Amerika en kleinkinderen. Ook in Amerika. U bent een rijke vrouw.
die doctorandus is. Ja. En 2 kinderen. En ze is getrouwd, ze heeft er een gezin. Ja. Goed zo, heel mooi. En u heeft het gehoord, Kulturu TV, Una Feanti. We zijn vrienden van een ieder. Ja toch? We zijn een vriend, Kulturu TV speciaal voor jou. Goed, we gaan u bedanken mevrouw weer. En blijf ons volgen op Kulturu TV. En dan zeggen we... Graag gedaan. Oké, wij ook van Kulturu TV, wij zeggen weer dankjewel voor het kijken. En tot de volgende keer. Bye bye, swai swai. Op de markt is je gulden een $1 waard. Dat werd er vroeger gezegd. En hier op de Dappermarkt natuurlijk. Ja, je zijn lekker. Dappermarkt. Gezelligheid. Ja mensen, dit was het ook alweer Kulturu TV speciaal voor jou. We hebben lekker gebabbeld, we hebben lekker gesproken met onze lekkere Surinaamse mensen weer. En natuurlijk, iedereen is welkom hoor, niet alleen Surinamers. Maar iedereen is van harte welkom om je zegje te doen bij Kulturu TV. Kulturu TV is niet voor één persoon of één wie dan ook. Het is voor ons allemaal. Oké, dit was het ook alweer. Vandaag hier op de Dappermarkt Amsterdam. En we zeggen weer, blijf ons volgen, subscribe, delen. En natuurlijk blijf abonneren, geef het door. We zijn speciaal voor jullie. Goed, bedankt voor het kijken. Weer vandaag. En we zeggen tot de volgende keer. Kulturu TV, speciaal voor jou. Dag, doei. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat we onheilig staan. Mr. Pebble Banger. Zylecare is natuurlijke selfcare
geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. Prophetessa Productions. I don't know you, what the fuck you won't say to me. I'm telling you, don't play with me. You'll get body on the ground, it's okay with me. I make examples so niggas don't play with me. You'll get I make the bed rock like I'm on a yacht. Shit, citation, think quick, lick my cockpit. Times money, check my tourbillon movement. I'm rich, bitch. I say move, you get the move. www.kulturu.com for the generation then.